Kijken voor mijn nieuwe video. Ik heb iets soort van ook iets bedacht dat een vlog om misschien op te nemen of een muziekvideo. Ik zit de hele tijd goed na te denken. Ja, en ik moet wel op begrip. Ik moet eigenlijk wel te begrijpen, omdat iedereen heel fan is van mij. Van mijn video's en van mijn kijkers en van mijn fans. Maar ik zei twee keer het woord fans, maar dat maakt helemaal niks uit. Even kijken, ik moet even een stift of een pen pakken. Ik pak gewoon beter een stift. Kijk, ik heb hier een stift. En dan ga ik hier opschrijven, misschien één keer per dag of twee keer per dag, een vlog of een muziekvideo opschrijven. Dus één keer. En dan schrijf ik hieronder één keer. En dan x, dat betekent dus keer. En dat komt altijd van ieder video te staan in welke vlog tussenkomt. Ik schrijf er iedere tijd, misschien om 3 uur, om 3:30 of 5 uur, komt een nieuwe video van mij online. Dus 3 uur en 3:30 en 5 uur. Kijk, en het staat hier. 3 uur, hier 3:30 en hier 5 uur. En bij deze ga ik ook even opschrijven. Muziekvideo. Schrijf ik even gewoon even in het. Muziekvideo. Of een vlog. Ik schrijf alvast tijd. Wat ik net heb laten zien. Kijk, ik hoef in ieder geval niet te lopen, maar ik heb gewoon naartoe toegegooid. Het is bijvoorbeeld mijn dagplanning van mijn video's. Kijk, ik heb hier tijd geschreven. Ik heb het net laten zien. Er staat hier boven gewoon. Één keer per dag video en één keer. Wacht even. Per dag. En dan zet er extra woord hier en hier per dag op. Want op de achterkant hoef je ook niets te kijken. Maar ik kan wel een muziekvideo opnemen. Dat is één mijn dagplanning voor mijn YouTube kanaal. En ik wil iedereen enorm bedanken voor het abonneren en een beetje mindere, niet leuke reacties, maar vind ik niet erg. Maar bedankt voor jullie steun. Heel erg bedankt. Ik ga een muziekvideo opnemen voor ISI Sorbeek. Veel plezier met kijken, like en abonneer. En vergeet niet reacties te plaatsen. En vooral op mijn kanaal. Veel plezier met kijken. Doei. We gaan nu beginnen. Later. Dan deze boy, highway, hazy, lang zijn de man, J.I.